Goedemorgen, Frits. Goedemorgen, jongen. Goedemorgen. Oh, ben je nou eindelijk, jongen? Ik zit inderdaad lekker zitten. Dat ik het lekker vind, hoor. Vind je het lekker? Lekker. Ik voel me wel lekker. Nee, ik vroeg of hij het lekker vond. Wat zeg je? Het is echt lekker. De stekker. Wat heb jij nou weer nodig met de stekker? Heb je voor Ze nodig? zijn lekker. Oh. Fijn hoor, jongen. Is genoeg hoor. Is genoeg. Zo, is weer zo.